bijna 2 jaar weten we dat de uiteindelijke problemen op de IC komen te liggen. En het aantal bedden is, tenminste wat operationeel is, is alleen maar afgenomen de afgelopen 2 jaar. Ik bedoel, die bedden staan er wel, maar er staan geen mensen die aan die bedden aan het werk kunnen. Ja. Ik weet niet hoeveel mensen u heeft opgeleid de afgelopen 2 jaar. Er zijn er 50 gestart en volgend jaar studeren er 23 IC-verpleegkundigen in Maastricht af. Ja. En wij zijn toevallig van 24 naar 34 bedden gegroeid. Ja. Ja, maar dat zijn met alle waardering voor uw werk natuurlijk niet schrikbarende getallen. Als je ziet hoeveel mensen je eigenlijk nodig hebt en hoeveel bedden je eigenlijk nodig hebt. En het is toch een beetje flauw, vind ik, dat de politiek heel veel legt bij de zogenaamde ongevaccineerden. Terwijl je natuurlijk ook kan zeggen, we hebben onze spullen niet voor elkaar. Want wij hebben onvoldoende bedden. We hebben zelfs nog minder IC-bedden dan 2 jaar geleden. Ja. En dat is uiteindelijk, hè, samen met natuurlijk de bedden die in de ziekenhuizen bezet worden, dat zorgt er toch voor dat dit land op slot komt. Ja, daar ben ik het toch mee oneens. Ja. Want je wil uiteindelijk namelijk niet dat je zoveel IC-capaciteit hebt. Want dan zeg je, we laten het tuutje pas overkoken als er nog meer water aan het borrelen is. Nee, nu sturen we de mensen naar Duitsland straks, zoals net als in de eerste golf. Ja, maar ik zeg niet dat je niet meer capaciteit moet hebben, maar het is niet de oplossing voor coronavirus is niet meer bedden aan het einde van de keten. Want dan zeg je, ik vind het oké dat er heel erg veel mensen ziek worden. Nee, maar dat is toch helemaal niet de discussie? Er is toch, we zijn nou, ik denk op het wel. Alle mogelijke manieren bezig om te proberen dat er geen mensen ziek worden. Er worden vaccinatiecampagnes gehouden, er worden informatiecampagnes gehouden, dat allemaal. Maar tegelijkertijd weet je al 2 jaar lang dat uiteindelijk mensen op de IC komen en dan hebben wij, en dat is niet uw schuld, uiteraard niet, maar hebben wij als Nederland niet onze spullen voor elkaar.